Amazia. Ik zet mijn pap in die Amazia. Fully drip, ik draag geen replica. Don't give a fuck about the media. Ja mensen, dit is een universe waar je alles tussen de lijnen leest. Het was je boy MDB, a.k.a. ZJLD. Rustig moet je blijven met MPP. De laatste dag dat ik mijn muziek ging inleveren bij Max om te afmixen, heb ik nog Amazia gemaakt. En toen ik Amazia heb gemaakt en het bleef zo lekker hangen, toen hebben we gewoon besloten om uiteindelijk heel het project gewoon Amazia te laten worden. Kill, ik moet snel op vakantie, want zweer het, mijn hoofd is te heet, ook al zeg ik het zelf. Vrouwtje maakt mijn hoofd heet, belastingdienst, mensen die afspraken niet nakomen. En ik ben best wel heel direct, dus wat ik denk zeg ik. En dan, de ene waardeert het en de andere waardeert het niet, maar daar heb ik sowieso gewoon lak aan. Want ik ben gewoon wie ik ben. Geen ribba op zak, maar van plan om die nigger te racen. Van nakken ze bakken met geld. Bitch, ik ben lit. Shit, fris van mijn cap door mijn kick als ik ren door het veld. Push die geweer. Slengen die sossen van doeken, verdelen de wind. Als politie meekijkt, heb ik rijbewijs. Maar als politie niet meekijkt, heb ik geen rijbewijs. Heb ik goede antwoord gegeven of niet? Sowieso. Ik ben aan het grinden voor die dough. Zet die tenten vol met stekjes, let it grow. Super Silver, Haze of Ami, houd me hoog. Gewoon muziek is sowieso mijn nummer 1 focus. Want ik heb muziek. Daar verdien ik ook sowieso mijn brood mee, je weet toch. En dat is ook gewoon hetgene wat ik het liefst zou willen doen. Dus ik zou alle bijzaakjes er langs zou ik eigenlijk niet eens willen doen. Maar af en toe zit je in een positie dat je toch wel wat binnen moet brengen. Ja, ik ben gewoon een ondernemer. Gewoon ik onderneem gewoon met alles. Nieuwe flow, eigen flow, niet uit Amerika. Ik kan beter goed jatten dan slecht verzinnen. Dus daar sta ik er wel in, weet je. Alleen van mijzelf, en ik hoorde altijd van alle mensen gewoon dat ze zeggen van, je hebt echt wel je eigen stijl. Gewoon als ik naar... Er is niemand, waar je kan mix niet vergelijken met een andere rapper in de Nederlandse hiphop scene. Zowel, vertel me nu wie. Ze praat Swahili met me, drinken, kom naar Kenia. Stoute bitch, maar ze speelt heilig als een predikant. Ik laat er roken van die dikke toppen. Amazia heb ik toch wel, zeg maar, een fijner gevoel bij. En het is ook, zeg maar, als ik naar een andere stad ga of zo, dat ik, zeg maar, als ik dan een wietje mag uitkiezen, dat ik dan wel voor Amazia ga. Maar bij onze eigen shop, waar we meestal zitten, zitten we toch meer aan de Super Silver Haze. Amazia. Ik zet mijn pap in die Amazia. Fully drip, ik draag geen replica. Don't give a fuck about the media. Amazia. Pap in die Amazia. Fully drip, ik draag geen replica. Don't give a fuck about the media. Waarom de media mij niet boeit, is omdat ik heilig van overtuigd ben dat wij dat de media gewoon met ons speelt en dat zij gewoon ons precies laten zien wat hun willen dat wij zien. Want ik heb ook heel veel moslimbroeders die gewoon vrienden van mij zijn en die confronteren mij vaker met andere beelden die ik nooit op het nieuws zie. En ik kom zelf ook uit Congo, daar is ook heel veel rotzooi. Het is een land dat eigenlijk de rijkste land zou kunnen zijn op deze wereld, maar het is tegenovergestelde, ze zijn het een van de armste landen, weet je. En alles wat daar gebeurt, dat krijgen wij nooit op school, dat krijgen wij nooit op tv te zien. Dus vandaar, fuck de media. Ik geloof niet in de media. Ik heb maanden geskipt waarmee ik een bord heb gedeeld. Stress aan mijn kop zit, dat wordt me te veel. Ik ben heel goed in mijzelf op de tweede plaats te zetten, weet je. En daar heb ik nu eigenlijk een beetje afstand van genomen. Ik moet mezelf op nummer 1 zetten. Want er is niemand die net zo hard voor mij gaat rennen als ik zelf. Op zoek naar een M, tevreden met T's, dan zet ik mijn kleine en family safe. In het met rap of klaar ik een kweek. Ben in de trap, we wippen die waves. Ik heb die stof van die steen. Als Koto mij zoekt, dan wordt het een race. Check die nieuwe EP van mij, Amazia.
En ik zou ook nog willen zeggen, support deze boys van Universe, want ze zijn dope bezig.